ZVL. Omroep ZVL. Het jongste dorpje van Zeeland, want de Westerschelde moest je aan de kant voor dat doofpad hier geboren weer. En het gaat niet meer weg, blijft nou hier. Er werd gesmokkeld, dat was altijd. Ja, die havenlui, het doofpad waren ruim. En ik hoor dat jullie een festivalletje gaan organiseren. Ja, dat klopt. Scheuteldoek heet het. 29 maart is het. Ja, we hebben dit jaar als eerste speelt Coffee & TV. Dat is een geweldige band uit Groede. Het zijn hele jonge gasten. En we vonden het belangrijk om die ook een podium te geven op dit festival. En dan hebben we ook nog Two Timer. En Two Timer is een band uit het oosten. Echt een hele te gekke, gave bluesrock band. Die echt gaat zorgen voor een feestje. En dan hebben we nog Van Taluut uit de Groe. Zingen ook in het Zeeuws. Dus dat is wat je wil, denk ik dan. Oh, we hebben ook nog Handhaving. Dat is echt een te gekke punkband uit het oosten. En nou ja, goed, als het hiervoor nog geen feestje was, dan gaat dat bij Handhaving zeker gebeuren. Dan hebben we een speciale show van Johnny Oké. Die gaat Zeeuwse country doen met zijn akoestische gitaar. Dat doet hij nooit eigenlijk. Dus speciaal voor ons doet hij dat. We zien er zelf ook nog natuurlijk. En ja, we kunnen niet veel verklappen, maar het wordt echt een geweldige show. Het is de tweede keer. Vorig jaar was het was sowieso echt al een succes. En dat was natuurlijk wel gewoon de eerste keer dat we zoiets deden. Gewoon als band, zeg maar, wilden wij een try-out show doen. En dat werd uiteindelijk een heel festival. En dan, ja, een jaar later, dan heb je zoiets van, ja, dan wil je natuurlijk eigenlijk ook nog wel een stapje beter, een stapje meer. En ja, dit jaar is dat ook wel gelukt, denk ik. We zijn nu met 6 acts. Dus dan is er wel, voor nog meer mensen uit de buurt is het gewoon superleuk om erbij te zijn natuurlijk. ZVL. Omroep ZVL.